Hoi en leuk dat je kijkt naar deze video. Vandaag ga ik jullie een klein stukje laten zien van het interview dat ik met Marieke Nijkamp heb gehad afgelopen vrijdag. En ik wilde een paar vragen met jullie delen, dus dat kunnen jullie na dit clipje zien. Je ziet in beeld mijn computer en mijn keuken, heel prachtig. Maar het gaat er vooral natuurlijk om wat Marieke vertelt. En ik hoop dat je het leuk vindt om deze paar vragen te zien. Ik heb dit interview met jou gewonnen, omdat mijn foto's de mooiste waren volgens HarperCollins van het perspakketje. En ja, ik heb eigenlijk al je boeken eigenlijk gelezen. En ik was begonnen toen met Before I Let Go. Die heb ik in het Engels gelezen en de rest eigenlijk in het Nederlands. En ja, toen vroeg ik me eigenlijk af waarom je eigenlijk in het Engels schrijft. Dat vroeg ik me gewoon af. Ja, nou ja, eigenlijk vooral doordat ik tijdens mijn studie heel veel gereisd heb. Vaak in Engeland zat, veel vrienden in verschillende buitenlanden heb gemaakt. En met name heel veel vrienden die dan geen Nederlands spreken. Want nou ja, buiten ons kikkerlandje en België en dan een stukje Zuid-Afrika is er niet zo heel veel. Er zijn niet heel veel mensen die denken van, oh, leuk Nederlands. Dus ja, zij kwamen eigenlijk min of meer met het verzoek van, we zien je altijd schrijven. Van jongs af aan met schrijven al bezig geweest. Ja. En ja, schrijven is iets in het Engels. En ik moest voor mijn studie heel veel Engels lezen. Ik las sowieso al veel Engels. Want ja. Op een gegeven moment ben je met series bezig waarvan het volgende boek eerst in het Engels uitkomt en dan in het Nederlands. Dus ja, dan stap je over. En dat, ja, dat beviel heel erg goed. Ja. Dus op die manier een beetje. Oh ja. Oké, en je eerste boek, This Is Where It Ends, kwam in Amerika best wel snel ja, in de hitlijst, om het zo te zeggen. Ja. Had je daar een soort van plan voor, of is dat echt gewoon per ongeluk gegaan? Als ik een plan had, dan zou ik het met ieder boek opnieuw doen. Ja. Nee, het is tot nu toe verrassend genoeg met 3 van de 5 boeken wel gelukt. Maar ja. Nee, zeker met This Is Where It Ends, dat kwam eigenlijk vanuit het niets een beetje. Nou, wel erg leuk. Dus, ja, het is gewoon heel gaaf om te merken dat er was heel veel aandacht voor. En het was ook een soort mond-op-mond reclame. Dat, ja. Er werd opgepraat en steeds meer mensen fixen het op. En steeds meer winkels fixen het op. Eigenlijk ging je gewoon viral, maar dan met een boek. Ja, maar dan op de boeken. Ja. In Zelfs Als We Zwijgen zitten eigenlijk 5 best wel verschillende personages. Ja. Heb je daar expres voor gekozen? Om ze zo verschillend mogelijk te maken? Of? Nee, eigenlijk niet eens heel erg opzettelijk. Ik heb er wel expres voor gekozen om een aantal soort spiegelbeelden in de personages te hebben. Dus enerzijds een Ever bijvoorbeeld die heel arm opgroeit. Anderzijds een Liva die ja, alles voor elkaar heeft en geld zat heeft. Ja. Om daarmee een beetje verschillende opties te ja, eigenlijk verschillende elementen van één type karaktereigenschap te nemen. Dat vind ik heel erg leuk om te doen. En ja, als gevolg worden ze dan inderdaad wel heel verschillend. Maar het was niet met opzet dat ik ging zitten en dacht van, nou, hoe kan ik ze nou zo divers mogelijk maken en zoveel mogelijk van elkaar laten, het onderscheid laten zijn. En je noemde Ever al eerder. En Ever is een non-binair personage, als ik het goed zeg. Ja. Dat het was het eerste boek waarin ik dat las, zeg maar, met ook die voornaamwoorden. En ik vroeg me eigenlijk af, ben jij nu dan de enige in Nederland die dat nu heeft gedaan? Of zijn er nog meer boeken? Of zijn er 2? Ah. Ja, ik kan je het naam van het andere boek ook geven. Want ik heb er daar toevallig ook met de schrijver over gehad. Ja. Maar het is de vertaling van de Strange Worlds Travel Agency. Dan zou ik even moeten kijken wat daar de Nederlandse vertaling van is. Ja. Dus inderdaad, die schrijver heeft ook een personage dat hun gebruikt als voornaamwoord. Ja, ik moest er wel in het begin. Voor zover wij weten, zijn wij de enige 2. Ah ja. Ik moest er wel heel erg aan wennen, omdat in mijn hoofd is het eigenlijk een soort meervoudsvorm. Maar hoe verder je in het boek komt, hoe normaler het is. En ik denk dat het wel een goede set is om dat te doen, eigenlijk. Ja, nou, fijn om te horen ook dat inderdaad wel normaliseert als je aan het schrijven of aan het lezen bent. Dus het was ook best wel een gesprek dat wij hadden. Dat wil zeggen, de vertaler en ik, van, nou, hoe ga je daar dan op de beste manier mee om? Omdat er in Nederland niet echt een standaard voornaamwoord voor non-binaire personen is.
of verschillende opties. Dus we zijn allemaal nog heel erg aan het zoeken naar wat zou dat dan in het Nederlands moeten worden, omdat het al zo ontzettend gegenderd is. Maar ja, dit is wel wat het meest voorkomt. En ja, maar er zijn... Het is ook wel belangrijk op die manier, ja. Ja, maar zijn er dan nog meer opties of is hun eigenlijk de enige? Die wordt ook wel gebruikt. Maar dat is in schrijftaal heel erg lastig. Als je praten bent, dan kun je nog wel met inflectie en zo dingen doen van die persoon. Maar in schrijven wordt dat heel onduidelijk. Nou, dit waren een paar vragen die ik wilde laten zien met het interview met Marieke Nijkamp. Maar je kan er nog veel uitgebreider verslag lezen op mijn site. Ik zal de link hieronder plaatsen en dan kun je het hele interview eigenlijk lezen met Marieke. Ik hoop dat je het leuk vond om naar deze video te kijken en ik zie je snel bij een nieuwe video. Doei!